Ik vond de fotografie op zich altijd een heel interessant medium, maar ik vond het te beperkt. En dat heb ik eigenlijk altijd al gehad. Ik heb altijd gezocht naar een manier om die fotografie uit te breiden. Om daar meer mee te kunnen doen dan je misschien eigenlijk kunt. Wat nu gebeurt in een werk als dit, is een heel vreemde overgang tussen fotografie en ja, werkelijkheid. Concrete materialiteit, een concrete stoffelijkheid. En het blijkt dat dat nog heel weinig onderzocht is. Dus dat dat iets is waar ik nog jaren mee vooruit kan.